Vroeger als jonkie voetbal ik en wil ik natuurlijk profvoetballer worden om die sportmomenten te doen. Nou, dat is maar sowieso voor heel weinig voor lijf. Voor mij zeker net. Op deze manier ben ik er toch bij. Je stieg als eerste fotograaf op dit punt. Nou ja, Jorrit shot me. Nou, ik echt zeggen, die shot ik echt rug in de camera. Dat ben wel een grappig moment. Maar dat is toch een bepaalde connectie op dat moment ik met de sport. Dan klikst hem en dan just naar die foto en wat gaat er dan in niet om? Nou, euforisch is een grunder, maar ja, dan ben je zeker tevreden dat was op dat moment even uitdacht hast. Zou uitkomt zoals dat betocht was. Nou ja, ik werk met 12 verschillende camera's. Of ik ben wel dezelfde camera's, maar met 2 camera's. En ja, wat verschillende lenzen die erbij zitten. De grotere lenzen voor het 4A-beeld en de lichter voor de roemere shots, zeker de beelden wat dichterbij. Wat vind je zo mooi aan het wezen van sportfotograaf? Ja, daar is er ook bij. Dus op alle sportmomenten, grote sportevenementen, ben je er gewoon bij. Ik zal net zeggen dat ik mijn sporten veel, maar du bent wel op eenzelfde moment ben je er ook bij. De vreugde en ik het verdriet natuurlijk als iets misgaat. Ja, ik vind het echt het mooiste beroep van de hele wereld. Zo simpel is het. Maak er alle mooie momenten mee.